Met stinkdieren is er wel altijd even een dingetje natuurlijk. Ze zitten niet voor niks zo. In deze aflevering komen er een hele lading stikkelbaar aan uw kant op. Ik moet een stjonkbeest vangen. En dat is net helemaal zonder gevaar op stjonkerij. Meestal wel eens weg. Meestal wel ermee, maar we hebben wel eens meegemaakt dat het wel verkeerd ging. Ja? Ik ben nieuw hè, en dan moet je even... Ze worden eerste keer stinkdieren vangen, dus ik hoop dat ze zich rustig houden, zeg maar. Egeltjes komen eraan, Herman, van de Fuggerhelling. Oh. Nou ja, helaas worden er elk jaar heel veel egeltjes opgevangen die gewond zijn, die verzorgd moeten worden, die aangereden zijn of verzwakt zijn voor een andere reden. En die worden dan naar de Fuggerhelling gebracht. En als ze dan weer gezond zijn, dan worden ze uitgezet. En dat doen ze het liefst in een wat beschermde omgeving, dus dat doen ze in dit geval bij ons. Wil je even een paar doen? Nou, vind ik wel leuk. Dat klopt. Ik voel hoe warm het is. Ja, En ze worden door het jaar heen vanuit allerlei dierenambulances, particulieren, worden ze bij hun binnengebracht. Dus overal nergens binnen dat gebied komen die egels vandaan. Ja. Kijk, wij vinden het natuurlijk heel leuk om onze tuinen allemaal mooi strak en netjes te houden. Maar dat is voor de natuur niet handig. Nee. Die egeltjes die zijn gek op lekker in de grond woelen zoals deze al doet. Op grote hopen bladeren waar lekker veel insecten ook op afkomen. Dat is perfect voor hun. En ook als jij veel planten hebt, dat trekt natuurlijk ook weer insecten aan. Die insecten trekken weer egels aan. Dus eigenlijk als jij je tuin wat natuurlijker inricht, wat meer verschillende planten erin hebt zitten, dan is het al een hele stap voorwaarts voor de egeltjes. En wel iets met troep. Iets met troep eigenlijk, ja. Zo zien wij het dan inderdaad, maar daar komt het op neer. En wat natuurlijk ook goed kan helpen is om een beschut plekje voor de egels te maken. Want veel katten zien egels natuurlijk als een interessant prooitje. Kan je ook prima zelf bouwen, dat is niet zo moeilijk. En daar zit dan een schotje in zodat de egel er wel in kan komen, maar de kat niet. Zodat ze daar veilig zijn, daar ook rustig kunnen slapen. En wat je ook altijd nog kan doen als je veel egeltjes in je tuin ziet scharrelen en je maakt je zorgen over dat ze misschien niet genoeg voedsel kunnen vinden, is kattenbrokjes neerzetten. Nou, en ze zijn ook helemaal niet bang, hè? Nee, ik zat op te denken, ja. Hij vlucht helemaal niet weg of zo, hè? Nee, nou dat is het leuke met egeltjes. Kijk, ze hebben die stekels aan de buitenkant, die verdedigen hun zo goed tegen roofdieren of wat dan ook, dat ze geleerd hebben dat ze eigenlijk niet per se heel erg bang hoeven te zijn. Want als er gevaar dreigt, dan rollen ze zich op en dat is eigenlijk genoeg afweer. En zoals ik net al had, eentje rolde zich op, maar ik dacht, ik moet toch het zakje hebben, toen hapte hij nog even in mijn vinger. Oh, ja. Dus als de prikkels niet genoeg zijn, hebben ze ook nog tanden. Ja. Het is september 2023 en er komt wel een heel apart beste transport aan. Nou, het is weer september, dus traditioneel is dat bij Aquasur Dino maand. En dat is het dus deze keer ook weer. We gaan weer een fantastische collectie dino's in het park zetten. Groter, nieuwe diersoorten die we nog niet eerder hebben gehad. We krijgen 2 vliegende dino's, ja niet echt door het park vliegend, maar wel die in die tijd, in de oertijd hebben gevlogen. Onderwijs hierheen had de chauffeur al heel wat bekijks hoorn. Ja, er is wel animo voor. Ja? Ja. Wat voor reacties krijgt u dan onderweg? Nou ja, je ziet ze allemaal met een telefoon zitten. Ja. Vandaag ook even naar de dierentuin? Ja, We gaan vandaag even naar de dierentuin toe. Even kijken. Even een rondje doen, hè? Ja. Zijn het dan niet de huisdieren, dan de grote beestjes vind ik hartstikke leuk. Ja? Ja. En merk je dat er al wat binnenkomt in het kleine hoofdje? Ja, daar komt genoeg binnen inderdaad. Ja. Dat gaat langzamerhand steeds beter. Ja. Ja, wil er het liefst heen. Helemaal met de hond en de kat, dat wil je wel graag mee knuffelen. Oh ja. Het zijn de eerste bezoekers die de dino's te zien krijgen. De opbouwers gaan naar een uitdaging, want er moet een dino op een eiland gezet worden. Maar deze dino's kunnen net zwemmen. Ja, hoe gaan jullie dan op de overkant komen, hè? Ja, het is nog een uitdaging, denk ik. Er wordt eerst zocht naar een vlot, maar uiteindelijk moet de Manitou er rond te pas komen. Maar eind augustus is de jungle in Aquasur aardig dichtgroeid vanzelfs. Dan zie je maar weer hoe voor sommige dino's dat het toch wel ingewikkeld is om het even op zijn plek te krijgen. Nou ja. Ja, wij keken op de website. Dus we waren eigenlijk een beetje nieuwsgierig of ze al een beetje er stonden. We kwamen erachter dat we net iets te vroeg waren. Ja, precies.
We kunnen in ieder geval eentje zien. Superleuk. Ja? Ja. Hier aparte vleerende dino in de beste tuin. Ja, is toch mooi? Ja. Ja, dat is precies de bedoeling. Ik dacht even, hoe krijgen ze dat ding daar? Maar hij staat er al, dus Ja. Wel wat vertraging oproemt door die vleerende dino. En de gruste dino moet nog in elkaar zet worden, Joet. Moet er even een beetje zijn poten inladen. Anders staat hij niet zo stevig. nee, juist. Zo'n grote dino aan het touwen valt wel op. Ja, ze is gek op dino's, ze vindt het prachtig. Oh. Dus wat komt eraan? Er komt een dino aan. Ja, net helemaal compleet nog. Ja. Mooi hè? Dikke dino. De hoofd zonder hoofd. De hoofd zit daar nog. Maken we hem nu los van het frame, tillen we hem omhoog, zetten we de poten eronder, draaien we het frame om en dan laten we hem weer zakken. Ja, het is gelukt. Het is gelukt, hij staat. Oh, mooi. Volgende. Wat ben je probeer je de dinosaurus wel aan te zetten voor de meesten die straks al hier komen, want ze blowen er al net van aan natuurlijk. Dus, en we zorgen dat ze stroom krijgen. Oh ja. Ja, prehistorische dieren op stroom. Johannes, je wil even wat lange trauma te Joet, want het rint wat uit. Dat zijn wat meer werk dan ik zelf verwacht hier. Ja. Dat moet wat langer werken. Ja? Ja, ik denk het wel. Beste dokter Fokko had zijn portable röntgenapparaat mee, want er moet een stjongbest onder. Wil je nog een andere jas aan? Ik weet niet. Wat veel van de verzorgers doen is dat ze even een regenpak aantrekken. Mocht ze dan toch ondergesproeid worden, dan is het wat makkelijk te wassen. Gebeurt dat heel vaak? Nee. Maar als het gebeurt is het wel heel erg vervelend. Het stinkt, ja. En het probleem is, je krijgt het niet zo makkelijk uit je kleding. En die regenjassen kunnen goed de was in. Lekker heet wassen. En dan ruik je het in ieder geval iets minder. Dus je bent van harte welkom mee te gaan. Heb je even opgeofferd? Ja. Ik ben nieuw hè, en dan moet je even... Ze worden eerste keer stinkdieren vangen, dus ik hoop dat ze zich rustig houden, zeg maar. We hebben hier nog een groepje van 4 stinkdieren. En die zijn nu tussen de 7 en 8 jaar oud. En dan beginnen ook een beetje de ouderdomskwaaltjes. Dus nou goed, we gaan nou bij één dier even kijken. Die loopt wat moeilijk. We zien dat de achterkant steeds een beetje wankel is, een beetje instabiel. Dus we vermoeden dat er of in het bekken of in de gewrichten ergens wat verkeerd is. Dus Fokker die wil daar graag röntgenfoto's van maken, maar met stinkdieren is er wel altijd even een dingetje natuurlijk. Ze heten niet voor niks zo. Dus het vangen wordt eerst nog een uitdaging. En als we dat dier helemaal goed onder controle hebben, dan kunnen we hem verdoven. En vanaf dan wordt het een stuk makkelijker. En dan kunnen we dus onder de röntgen goed gaan kijken wat er aan de hand is. En op basis daarvan besluiten hoe verder. Oh ja. Dat valt uiteindelijk wel mee. Meestal valt het weg. Meestal valt het mee, maar we hebben wel eens meegemaakt dat het wel verkeerd ging. Ja? Ja. Nou ja, als je ze niet goed fixeert, en je moet oppassen wat ik zeg, anders heb ik straks nadien nog wat uit te leggen denk ik. Maar dan word je wel gelijk afgestraft hier. Ja. Het is wel, ze doen hun naam wel echt eer aan. Vind je het spannend? Nou, het feit dat het, als het goed is, niet kan stinken. Ja. Beetje. Een beetje, ja. Ik heb Nou, gaat zien toch? Daar is hij. Ja. Hij komt niet... Och, mijn hemel. Ik weet de therapie denk ik al. Beste dokter Fokko had de verdoving clear. Even kijken. Oh ja. Gelukkig gaat het vangen goed en het rijnpak van Rob is nog schien. Viel reuze mee, gelukkig maar toch? Maar ik heb beter goed voorbereiden dan dat het andersom is. Dat ze weglopen en dat je nog ondergespreid wordt. Dus beter kan het niet, maar gaan we eens even kijken wat er onderliggende problemen zijn. Ja. Om u te vinden wat er aan de hand is met het stjongbest worden foto's namen. Blijf staan. Maar je ziet toch, zijn hele wervel zijn aan het vergroeien. En die tussen, de stink die had uitvalsverschijnselen aan zijn achterpoot. Dat komt echt hierdoor. Omdat je ziet dat er geen tussenwervelschijf meer over is. En dat die zenuwen gaan dan gewoon pijn doen, beknellen enzovoort. De therapie daarvoor is of en chronisch op de pijnstillers en eventueel mononucleale antilichamen. Dat is eigenlijk een stofje wat je inspuit wat de
stof wegvangt die de pijn veroorzaakt. Maar dit stinkdier is al zo oud en de verwachting dat het alleen maar slechter wordt. Ja, dan kies ik liever voor de kwaliteit van leven van zo'n dier. Want zo'n dier telkens pakken om dingen in te spuiten is ook niet zo fijn voor zo'n dier. Geeft heel veel stress. Dan kies ik liever voor om nu te euthanaseren. Dat ik zeker weet een hele lijdensweg bespaar. En de kwaliteit van leven zo hoog mogelijk blijft. Ja. En dat is eigenlijk het belangrijkste de redenatie om hiervoor te kiezen. Zocht na je weekend weer naar uw beste tuin. Want dan komen de 12 wasberen aan. En die bleven net al te lang in de beste tuin. Dus dan gaan we met warmtecamera's, als we infrarood gaan kijken of we in het donker nog wat kunnen zien. Hier voor je zwemt ze 7. Oh ja. Ja, kan onder. Ja.